Ljouwert Wuurte Schroeven doet het in september dat culturele haardstad 2018 keersen worden. Maar die eretitel is geen garantie van succes op lange termijn. Er moet meer gebeuren. Steden als Glasgow, Liverpool, die profiteren nu nog steeds van het feit dat ze ooit culturele hoofdstad zijn geweest. Dus je moet uitkijken dat je je niet inderdaad beperkt tot een eenmalig feestje, want dan levert het de stad niet zoveel op. Ligt dat op de loer dat het een eenmalig feestje wordt? Nou ja, voor zover ik de plannen ken, leek dat er eerlijk gezegd mij wel een beetje op, ja. Nevens een joert presenteren rapport scoort Ljouwert goed met zijn culturele aanbod en historische binnenstad. En krijgt daar moet de gemeente meer geld in stekken en net 9 ton per jaar op bezuinigen, die als de laatste jaren gebeurd is. Kijk, Leeuwarden is een kwetsbare stad, vanwege die ligging, vanwege het gebrek aan universiteit. Dus Leeuwarden trekt niet automatisch heel veel mensen en bedrijven aan. En we leven nou eenmaal in een tijd dat er veel meer te kiezen valt, dat de bevolking in Nederland niet meer heel erg zal groeien. Dus er komt gewoon meer concurrentie tussen steden. En als je dus niet meer een kernkwaliteit biedt waardoor mensen denken, oh daarom wil ik graag in Leeuwarden willen gaan wonen en blijven wonen. Ja, dan heb je het risico van een krimp en leegstand en dreig je af te glijden tot het niveau van een stad als bijvoorbeeld Emmen. In Oren na de verkiezingen van 13 november zullen directeuren van Ljouwerter musea, theaters en andere culturele instellingen de politiek beziekje mee te krijgen. Want cultuur levert Ljouwert €1 miljoen meer op als dat het de gemeente kost. Zo blijken uit hetzelfde onderzoek. Een stad met cultuur is aantrekkelijk om te wonen, is aantrekkelijk voor bedrijven en is aantrekkelijk voor mensen die van buiten de stad een dagje hier naartoe komen. Stel dat de gemeente zei, want er komen verkiezingen aan, van ja, er zit gewoon net meer geld in. Hey, het is natuurlijk altijd het maken van keuzes, maar ik denk dat je als de politici zouden besluiten om te bezuinigen op cultuur, dat zij de kip met gouden eieren slachten.